Luister, Mix, jouw kruistocht hier eindigt in een uitvaart. Een openbare executie. De jury hier doet geen uitspraak. Ik snij jou af als folie, omdat ik jou de fake G haat. Jouw hoofd rolt, want ook de ISIS. Mijn bras zijn altijd in islamitische staat. Ja, dit wordt racistisch. Nee, natuurlijk niet. Niemand hier ziet heil in die streken. Nee, POB en respect zijn twee werelden volgens Tim. Dus iedereen hier ziet heil in mijn streken. Bro, jij dit overleven? Luister, willen jullie meer of minder van deze mok? Minder, minder. Mooi, dan ga ik dat regelen. Luister, ik heers hier, Ali. Jij winnen, jij moet je vergissen. Jij bent een poes die ik verwoest. Mijn gochme doet me denken aan submission. Luister, stront eigenwijs. Jij bent geen badderhari. Jij ruikt naar stront eigenwijs. Het wordt eens tijd dat jij badderhari. Hey bro, weet je wat ik heb met Hamas? Ik laat je ham eten en verbrand jou tot as. Deze moslim, islam, Arabier te veel. Hij vast niet, hij vat juist wat hij kan. Kabalhaar, jouw gemekka is niet aan te horen. Jij leidt mij niet om. Ik zei de kabba in Mekka. Jij leidt mij niet om. Zie deze pelgrim op bedevaart met als eindbestemming de hemelpoort. Hey bro, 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 bro. Bro, bro, bro. Weet je wat er ruikt op alle achtbar? Vorige battle chokte jij al naar achtbar. David van Ommen. Wat ruimt erop David van Ommen? Nou ja, aan het leven met een kaalhoofd begonnen. Jezus jongen, als ik naar jou kijk. Een Magde in Houdini. Puisten, wratten en random plukken haar. Je hoofd is net de schaamstreek van Luigi. Nee, maar jij bent gewoon fucking antiek. Jou de hand schudden, kan je al ziektekiemen geven. Ik wilde een boekje open doen over Waldo, maar shit, ik kan geen hiërogliefen lezen. Jij bent bejaard. En je grootste zorg is dat je laatste battle minder tijd is. Vriend, je lijkt op Coast on Pay in een midlife crisis. Nee, oké. Okay. Dat die bejaard is, net als hij. Die grappen worden oud, though. Maar je gedraagt je nog steeds kinderachtig. Grappend en grollend, maar dan nog wel vrouwloos. Je bent eigenlijk gewoon een Mr. Bean. Alleen nog kou en je bent een skeer voor een auto. En ja, ik lijk op Harry Potter, want mijn litteken geeft me hoofdpijn. Maar Terry lijkt ook op Harry Potter, omdat allebei zijn ouders dood zijn. En je vader heette Johnny Doctor, oftewel Doc John. Geen wonder dat elk woord zo rot uit je strot komt. Want net als Doc John kan je niet echt lekker flowen. Je moet elke keer een vertraging in je taxi gooien. Het klinkt alsof je elk moment de Polonaise kan gaan lopen. Poemen. Luister, Vito, Den Bos, Koepertje, ik sta bekend als de jongen die nergens niks om geeft. Ik laat jullie iets zien, hoor je dadelijk, dat hij zich wel druk kan maken om hele kleine dingen. Alright. Geef door, ja. We hebben off-cam besloten dat Vito gaat door. Beginnen, maar pas nadat jullie een beetje noise hebben gemaakt voor de boy. Geef een beetje door. Let's go, man. Eerste ronde op Vito, let's go. Oké. Hold it down, let's go. Ik kijk op Facebook en ik zag wel een heel opmerkelijk bericht op zijn tijdlijn. Mijn kat is vermist. Weet je hoe erg dat is? Als iemand hem kan vinden, zou ik wel heel erg blij zijn. Serieus, kankerkneus? Wat zijn dat voor jodenstreken? Je hoeft de police niet te bellen. Ik kan jou wel vertellen dat hij gelukkig kapot is gereden toen hij over wou steken. Ah, en jij rouw om het beestje alsof hij echt je held was. Ik zag zoveel bloed op het poesje dat het leek alsof hij ongesteld was. Niemand gaat mij mee vertellen dat Jonas hier goed spit. Je loopt een kater op omdat hij doet alsof hij een boy uit de hoed is. Maar je poes is er geweest, maar je hebt er nog één. En ik weet dat hij al heel je leven in je broek zit. Pussy, jij hoort echt niet hier. Van die oorbellen, onderbroek boven zijn broek uit. Alle swag die je hebt, die zegt 2004. Ik zei tegen hem, je mag meedoen, maar hier wil ik geen katten kwaad. Hij zei, nee man, dadelijk worden mijn katten kwaad. Hey. Ik keek je battles en ik was aan het lachen met bro's. Een Marokkaanse vriend zei, ik snap waarom die ons haat. Zijn zusje wordt geneukt door Ahmed en Mo. Jij bent geen boef, geen rapper met lijpe schemes. Hij had ruzie met de mokro, toen zeiden ze tegen die racist, daar is Mo. Niemand had hem meer op het plein gezien. Dus kijk mijn vriend, jij bent geen manager, doet hem alleen maar na. De dag dat jij hem bent, zit Poetin bij de IS en Erdogan bij de PKK. Betrap ik Luigi en Frans op het toilet op hete daad? Of heeft opa Waldo de Eerste Oorlog meegemaakt? En Peasy met Easy, dat is een goede vergelijkenis. Vandaag zijn wij in Rotterdam, maar ik laat je zien wat Leiden is. En probeer je eens bij Peasy, hij smekt je rond de tafel. Ik ga jullie zeggen dat dit shit niet te begrijpen is. Want je hebt nooit beef gehad, omdat de koe bij jullie heilig is.
En jouw kop is nog lelijker dan de stem van Luigi. Hey Beezy, als jij gerecht was, dan hakte ik je bal eraf en paneerde je met cheesy. Een strategie, terwijl ik geen GZ. Hey Beezy, haal de B weg, zo kill ik hem easy. Time. Want Wenner is gevaarlijk. Hij is een goel met geen fatsoen. Dat is net zo geloofwaardig als een slaaf die 500 jaar geleden vrij kreeg, omdat hij allergisch was voor katoen. Dus doe normaal, Wenner. Jij bent best wel aardig. Ik laat jou geen wat zo min mogelijk van je over is. Ik heb het over je waarde. Alles in jou is awkward. Niks is appropriate. Jij bent de eerste Antiaan die ik ken die lijkt op een Ethiopiër. Is dat hard? Come on, man. Is dat hard? Bij jou begint alles van bij het verkeerde voetstuk. Hoe krip je ook bent, mij maak je niet bang. Jij bent niet de eerste die bezwijkt onder de bloeddruk. Als laatste, als ik iets pak krijg, zeg ik hebbes. Als hij iets pak krijgt, is het herpes. Ik ben een stille assassin. Ik move geruisloos als de wind. Kom hier om thee te laten koken, dus je kan fluiten naar de winst. Ik drop zijn bodybag in het water op een stille nacht. So I put tea in a cup, stoom afblazen en sip hem op. Sinds Mailman, a.k.a. Young Michael Jackson, ben ik zwaar verbeterd. Oké, die Afro-trosbar kwam wel aan, ik weet het. Maar dat grootste familie van Nederland gedeelte was ik haast vergeten tot zijn grote zus Janet Jackson hier onstage kwam om wraak te nemen. Hell no. Ga je vandaag komen met skinny jokes? Dan zeg ik, let's go. Ik heb een immuniteit voor je slechte jokes. Vandaag geen Jesus, maar een angel. Ik laat je zien hoe het lekker loopt. De victorie is geen secret. Hij douwt zijn kroeshaar voor zijn ogen en bedekt zijn hoofd. So I make this catwalk as the Victoria's Secret fashion show. Oké, ik ben geen model, maar zijn chick vindt me kanker sexy. Ze is een cyborg in het bed bij Jeffrey. Die ginger is een freak. Ze brengt vuur met haar losse handjes als Android 16. Ze zijn met Jeeves, je benut de lusten goed. Ja, ik zat zo lang in je bitch, dat als ik mijn lul eruit haal, het lijkt of ik een amputatie bij je trutje doe, waarvan ze tot op de dag van vandaag nog de fantoompijn in haar kutje voelt. Wat ben jij een fucking bitch, dat je dat over mijn katje spit. Koud in gedachten als ik je mams op de veranda krik. Jezus fucking Christus, is dit een fout of zo? Ik meen een man, wat is dit? Vitaal met een waterhoofd en Down-syndroom? Aiki, kan ik nou gewoon een keer naar een event komen zonder dat ik nou de show moet delen met een kneus van wie de ouders zo nodig moesten neuken met een soort zelfgebouwd bakpauwcondoom? Oké. Dus dit hier moet mij intimideren. Een klein kind dat nog meer gênant om naar te kijken is dan Aiki zonder kleren. Als jij nog wil beweren dat jouw wijk kan concurreren, jongen, dan snap je niet eens dat je stadje zo heet omdat de wijven zich niet scheren. Ik bos deze bossen bolle boos tot zijn bot brak. Deze bol knakken blaas ik op als Den Bosch brandt. Ik blok deze bokser blootsvoets met mijn enkels en daarna stop ik Vito in een doos. Den Bosch. Kerel, stop met rappen. Hou het nou gewoon bij fucking dromen. Ik bedoel, kijk nou naar hem. Hoe kun jij jezelf in deze stad vertonen? De enige overeenkomst tussen een Benz en deze blanke poser. Ze doen er allebei een dag over om bovenaan een trap te komen. Kerel, jij bent boller dan een zeug met diabetes. Jij schreeuwt harder dan Insano als die het ergens niet mee eens is. Jouw moeder had je moeten aborteren als een fetus, want met die sproetjes lijk je helemaal op een soort HIV-besmette penis. Wat denk je nou? Moet ik je shit nou echt geloven, homie? Hij denkt dat hij een gangster is, maar het is gewoon een phony. Als hij zegt dat er geld in het spel is, speelt hij Monopoly, genietend van een blokje kaas op de verjaardag van ome Jopie. Pijn! En in zijn battle tegen Lil C zegt hij dat hij al jaren schrijft. Dat Menes hem toen meenam en dat had hem dus tot daar geleid. Laatste keer dat Ike iemand toeliet uit liefdadigheid, want ook daar stond hij te gillen als een big die het in zijn anus krijgt. Time. En deze jongen voelt zich fucking trots omdat hij uit Den Bosch komt, want bossenaren rennen niet. Maar weet je hoe dat komt, joh? Ten eerste kun jij niet meer rennen als ik jou verrot schop en ten tweede is het in Brabant heel iets anders als je gepopt wordt. Dope.